Faide. Nine, Namareofa. En dit is Pangtori. Vandaag kijken we naar een Odo. Een Odo is een spreekwoord. En daarin is heel veel wijsheid terug te vinden over een cultuur, een situatie of zelfs een eigenschap van een persoon. Laten we kijken naar een Odo met het woord brulaap erin. Het Surinaamse woord daarvoor is baboeng. Baboeng tere na baboeng sking. Het hemd is nader dan de rok. Of familie kijven, familie blijven. Baboeng tere, tere is een staart. Na baboeng sking. Sking is het huid. Dus eigenlijk is er geen onderscheid te maken tussen de tere en de sking. Baboeng tere na baboeng sking. Sla deze video op, zodat je er altijd mee kan oefenen. En bezoek de Spangtori website om meer en beter Sranang te leren. Volgende keer zie ik je graag weer terug bij Spangtori en Tamboen.